Welkom bij weer een nieuwe aflevering van Jago Ontdekt. Ben jij ook zo benieuwd wie er vandaag weer te gast is? Luister dan snel verder en ontdek het bij Jago Ontdekt. Hey, en natuurlijk heb je het natuurlijk meegemaakt. Je ging op een gegeven moment profvoetbal, ging verlaten. En toen ben je natuurlijk het amateur voetbal ingedoken. Ja. Hoe was die switch voor jou? Ja, want je komt natuurlijk van een hoog niveau en dan ga je natuurlijk even een paar tandjes naar beneden. Ja, ook omdat ik natuurlijk zelf besloten had om te stoppen. Het was niet gedwongen stoppen. Nee. Dus ja, ik kwam bij te leden. Ik weet nog de eerste training. Dus ik kwam daar aan, alleen met voetbalschoenen aan. Ja. Of met mijn voetbalschoenen, dat was je gewend. Ja. Alles is geregeld. Ja, weet je veel. Ik denk, iedereen heeft verschillende kleren aan. Ik denk, ben ik wel goed hier? Ja. Is het niet het tweede of het derde of zo? Ja, nee, de kleren moeten nog komen. En waar zijn jouw kleren? Ja, ik heb niks. Nou, toen keken allemaal alles verschillend door elkaar heen. Liep ik de eerste training. Ik denk, waar ben ik? In beland. Ja, en wat je dan hele simpele dingen. Gingen we Pasen trappen. Ik liep met een schompers omdat gewoon elke bal... Weet je wel, naast je? Ja, ik denk, waar ben ik dan hier terecht gekomen? En dat was wel even echt een schok. Dat ik dacht van, oké. Heb je daar op een gegeven moment wel een beetje doorheen kunnen kijken of... Ja, ik had wel even moeite mee. Ja, in het begin. Dat kan ik me wel voorstellen. Ook omdat je je had een bewuste keuze gemaakt en je ging dan lager voetballen. Ja, en je dacht van, jezus, ga ik dit echt wel leuk vinden? Ja, ja, ik kan me voorstellen. Op een gegeven moment kwamen er ook jongens van vakantie terug en ging het niveau beter en dan had ik die knop om. Omgezet. Ja, ja, want toen ging ik zelf ook beter voetballen, want in het begin dacht ik echt van, nee, maak niet eens verschil, omdat ik gewoon niet gemotiveerd op het veld liep. Nee. En op een gegeven moment... Had je het? Had ik het en dacht ik van ja, nu moet ik me bij neerleggen. En toen ging ook wel onszelf beter voetballen, waardoor ook de anderen beter gingen voetballen. Wat vond je van de club ter leden? Geweldige club. Ja. Geweldige mensen. Ik kom er nog graag en ik heb nog steeds wel contact met mensen van ter leden. Want je bent twee keer daar terecht gekomen. Ja, ik ben de eerste keer, eigenlijk de eerste keer. Dat was meteen na mijn profcarrière. En Kick Boys was al heel lang al aan het leuren. Ja. En... maar ik moet eigenlijk zeggen, ik had elk jaar wel contact met clubs uit de Bollenstreek. Maar dan had ik die gesprekken gehad en dacht ik van, nou, Ter Leden is dit wel, het? Ja, weet je wel. En Ter Leden was gewoon zo'n warme club en leuke mensen. Dus eigenlijk was dat elk jaar van, nee, ik kom niet. En op een gegeven moment was bij Kick Boys wel dat het een heel mooi team was. Jongens uit betaald voetbal waar ik toevallig tegen speelde en kende. En toen dacht ik van, ja, misschien moet ik het ook wel een keer even proberen. Ja. Een jaartje heb je er gezeten? Ja, een jaartje. Ja. En toen ben ik eigenlijk daarna weer terug. Ja. Weer terug. Hoe was het jaar bij Kick Boys? Was dat een mooie periode? Of, Ja, het was een beetje rommelig. Ja. Dat was wel leuk, maar het was een beetje rommelig. Voor mij werden we vierde of zo. Ja. Iedereen verwacht natuurlijk heel veel van Kick Boys. Veel blessures, spelers. En het was wel op zich wel een leuk team. Maar qua sportief was het niet veel. Nee. Dus daarom dacht ik ook van, We gaan weer terug. Ja, er werd weet wat je hebt daar ook. Ja, daarom. En, dus ik wilde het ook afsluiten bij Ter Leden. Ja. Het was ook gewoon goed. En toen dacht ik van, ik was inmiddels 37 of zo. Ja. Ik dacht, weet je, nu wel mooi geweest. Nu is het klaar. Nu ga ik lekker even een stapje lager. En toen ging ik bij GHC nog even, want ik wilde niet meteen stoppen. Nee. GHC en daarna gewoon lekker bij de jongens Leidse Boys Luchtdienen. Ja, ja. En zo is eigenlijk een beetje gegaan. Ja. Maar het was wel een hele switch. Ja, dat kan ik me voorstellen. Dat je bent toch qua mentaliteit is het natuurlijk heel anders in profvoetbal. En dan ga je natuurlijk naar een paar tandjes lager spelen. Ja. En dan moet je opeens een knop omschakelen van het niveau is anders. Ik moet me gaan aanpassen. Ja, ook dat. En kijk, weet je, gelukkig waren ze bij Ter Leden wel, weet je, het was het hoogste niveau. Dus er zaten ook jongens die echt wel ook wel. Want dat was toen nog hoofdklasse, toch? Ja, dat was de hoogste. Het hoogste wat je had. Ja. Dus het was op het niveau was op zich wel goed. Alleen je moest wel even een tandje opschakelen. Want je trainde elke dag. Nu ging je drie keer in de avond trainen. Ja. Dus je was ook even van, je was aan het werk. En je was ook wel heel erg met je lichaam. Moest ook even echt schakelen in het begin. Jeetje, wat ben ik? Dus het was wel even wennen in het begin. Ja, maar op zich de jongens echt topgasten allemaal. En op een gegeven moment kwamen er steeds meer uitprofs bij. Ja. En dan wordt het leuk, herkenning. En, gaat het niveau natuurlijk ook weer iets omhoog natuurlijk. Ja. En dat is natuurlijk lekker voetballen. Ja, nee, daarom. Meegenomen. Nee, daarom. En dat was ook wel dat je... Ik kwam daar. Ik was volgens mij de enige oud-prof op dat moment.
Ja. Dus ja, volgens mij nog één of zo. Dus ja, dat waren hele andere types. En ja. Op een gegeven moment denk ik, ja, op een gegeven moment later, het jaar daarna, kwamen heel veel spelers. En dat was echt wel voor mij ook wel leuk. En jongens die ook betaald voetbal speelden, het werd steeds beter. Ja, het niveau dan natuurlijk. Ja. En nee, ik heb een toptijd gehad daar bij Toledo, echt maar. Ja, leuk. Ja, dus nu, ik ga af en toe als mijn zoontje voetbalt of zo, dan gaan we er even een wedstrijdje kijken. Ja, dat is altijd leuk. Ja, nee, zeker. Kon hier natuurlijk veel van leren ook. Ja, en de mensen zijn nog steeds, als je daar komt, nog steeds zo vriendelijk. Ja. Geweldige club. Nou, heb je ook indruk achtergelaten? Ja, misschien was echt, als persoon en ook als voetballer. Dat ze ik heb er toch 8 seizoenen volgens mij, of 9 seizoenen gevoetbald. Ja, wat je voor de club hebt gedaan natuurlijk. Dat is natuurlijk altijd fijn als mensen daar erkenning aan geven. Ja, het is ook gewoon leuk om die waardering te krijgen. Maar het zijn ook echt wel echt lieve, leuke mensen daar. Hey, en wat neem je eigenlijk mee, zeg maar, vanuit je profcarrière, zeg maar, naar je amateurniveau? Wat heb je daarvan geleerd, zeg maar? Nou, één ding is dat het niet vanzelf gaat. Nee. Weet je wel, dat is allemaal een cliché, maar weet je, uiteindelijk moet je gewoon keihard trainen. Je moet discipline hebben, heel veel voor laten. Ja. En dat zie je toch wel weer een beetje terug in hoe je als persoon bent. Ja. Weet je, en dat heeft me wel gevormd. Ik zeg, die bal is echt wel een rode draad door mijn leven. Ja. Alles wat ik doe, alles wat ik ook nu doe, heeft met dat spelletje te maken. Ja. Ja. En met die bal. Dus voor mij is die bal gewoon eigenlijk een rode draad door mijn leven. En heeft het me ook gevormd tot wie ik ben. Ja, enorm en waarde, maar ook maatschappelijk, maar ook sociaal heeft het me op heel veel vlakken heel veel gebracht. Ja. Maar ook mijn vrienden. Ja, allemaal tuurlijk. Mijn beste vrienden, allemaal vanuit het voetbal. Dus eigenlijk dankzij die bal... Ja, heb ik eigenlijk mezelf zo ontwikkeld. Maar heb ik ook heel veel te danken aan die bal. Ja. Dus dat is ook al heel mooi. Ja, dat is bijzonder. Ja. Dat is erg bijzonder. En die ervaringen, die neem je mee. Ja. Het gaat ook om hoe zorg je dat anderen er nu eigenlijk van profiteren. En beter van worden. Ja. En dat is eigenlijk een beetje wat een spelletje en alles mee heeft gebracht. Ja. En er zijn natuurlijk ook dingen voorgevallen, hè, zoals de geintjes, hè, kleedkamer humor... zijn er dingen waar jij denkt van aan terugdenkt, als ik het daarover heb, nog steeds springende tranen in mijn ogen? Ja, er zijn zoveel dingen die gebeuren op het moment, maar soms dan kan je het vertellen en dan kom ik. Maar we hebben zoveel humor gehad, weet je, en er worden zoveel dingen gedaan, weet je. Sommige dingen kan je niet eens vertellen. Nee. Dat zou ook niet zo fijn zijn. Maar gewoon, weet je wat je zegt, die kleedkamer, humor, dat simpele grapjes, die geintjes. En iedereen denkt, wat is dat? Weet je, dat je sleutels verwisselt van je teamgenoten. Dat soort geintjes, weet je. Of dat er je voetbalschoenen in de vriezer liggen. Dat je tijgerbalsem in mijn onderbroek hebt. En je deed het allemaal bij elkaar. En je kon het ook wel hebben van elkaar. Ja, weet je. Dus zoveel van die... Het was allemaal standaard. Ja, iedereen kwam een keer aan de beurt. Ja. Het is gewoon heel bijzonder, die kleedkamerhumor. Weet je wel. Dat moet je echt, zeg maar, ervaren en meemaken. En en als je dat allemaal meemaakt... Ik ben meestal wel dan, weet je... Dan kijk je en dan zie je om je heen wat er allemaal gebeurt. Ik lig helemaal in de deuk. Ja, tuurlijk. Weet je wel. Je hebt zoveel jongens die de revue passeren. Het spelers dat je denkt, man, wat gek was dat, zeg. Ja. Ik kan een speler Orlando Smeekers. Dat was echt zo'n bijzondere jongen. Op een gegeven moment waren we aan voetballen. Ik weet nog, we speelden volgens mij Zwolle uit of zo. Ik denk, waar is die gast? Nou, die was zo boos geworden. Was hij over het hek heen geklommen. Die staan vechten met supporters. Ja, die jongen was echt... Heel kwaad. Ja, die jongen was zo'n bijzondere jongen. Nou, op een gegeven moment... jongens, waar is Orlando? Die stond in... Die had de trein gepakt naar huis. Dat soort dingen. Ja, tuurlijk. Dat soort spelers, dat soort bijzondere gasten. Ja, die maak je mee. Ja, er zijn er nog meer jongens dat je denkt, jeetje, wat een gek. Ja. En op de stapavonden, dan hoef ik je niet uit te leggen wat dan allemaal gebeurt. Dus dat zijn echt allemaal mooie dingen die je meemaakt. Maar ja, soms moet je dingen ook niet... Nee. Maar in ieder geval, weet je, het voetbal, de humor, de kleedkamerhumor, dat is goud. Ja. En alles natuurlijk, hè, de rode draad, hè, dat zei je al. Wat doe je nu precies? Want je bent natuurlijk ondernemer geworden. Je bent bij de KNVB natuurlijk actief. Vertel eens, wat doe je nu? Nee, ik was eigenlijk tijdens mijn voetbalcarrière, wat ik al eerder aangaf, dat ik mensen die eigenlijk het wat slechter hadden, of jongeren, probeerde te helpen, maatschappelijk gezien. En dat was door terug te herleiden naar school of te helpen bij een baan. Ja.
Ja, en daar zet ik me altijd wel voor 100% in. En, ja. Dat vond ik onwijs leuk om te doen tijdens mijn voetbalcarrière. Ik was ook een jaar ben ik vrijwilliger geweest van het dakloze team. Daar trainde ik dat dakloze team bij, dat is bij de Nieuwe Energie. Ja. Dat was onwijs leuk om te doen. En zo heb ik ook heel veel geleerd. Dat eigenlijk mensen... Het kan iedereen overkomen wat die mensen is overkomen, laat ik het zo zeggen. Ja. Want ik heb zo'n mooie gesprek gehad met zoveel cliënten, of hoe je het mag noemen. Ja. Of daklozen. En dan denk je van, het kan iedereen overkomen wat deze man is overkomen. En dat heeft mij wel ook wel heel veel gebracht. Dat ik in ieder geval met vooroordelen wel voorzichtig moet zijn. Want het kan iets zijn wat je denkt dat het is, maar het is het niet. Nee. En dat heeft mij ook wel heel veel gebracht. En op een gegeven moment... ben ik een reïntegratiebedrijf gestart om jongeren met een arbeidshandicap aan het werk te helpen. Dat doe ik vandaag, tot de dag vandaag eigenlijk nog steeds. En dat doe ik in samenwerking met profclubs. Ja. Wij hebben dus jongeren in een stadion eigenlijk opleiden. Niet voetbal gerelateerd, maar meer schoonmaak of technische dienst. Maatschappelijke gedeelte. Dus de jongeren krijgen gewoon een opleiding waarbij ze uiteindelijk bij een sponsor aan de slag kunnen van een profclub. En ze werken in het stadion, dus dat is ook al heel gaaf. Ja, tuurlijk. En dat doe ik nog steeds. En op een gegeven moment was ik me gaan inzetten bij een organisatie op jongeren, zeg maar, ook terug te herleiden richting school. Ja. En daarnaast dacht ik van, hoe kan ik ervoor zorgen dat organisaties diverser worden en inclusiever? Ja. Ja. Dat was eigenlijk de aanleiding om bij de KVB een linkje te hebben. Wij gingen toen een training geven aan de voltallige directie. Ja. Waarbij we eigenlijk gingen inzoomen op de organisatie van de KVB. Hoe divers ben je nou als KVB en inclusief? Ja. Ja, dat was schrikbarend. En dat was een onwijs leuk training, onwijs mooi gesprek tussen de directeuren. Erik Gudde, Jan-Dirk van der Zee en andere directeuren. Ja, en op een gegeven moment werd ik gebeld van, joh, leuk hoe je dat deed. Ja. En wij zijn op zoek naar een programmadirecteur of programmamanager voor het AWAS-plan. Ja. Dus, ik wil wel luisteren. Toen ben ik in gesprek gegaan. En ze waren meteen enthousiast. En toen zei ik, prima. Dus ik word voor 3 jaar ingehuurd. En mijn taak is om het racisme en discriminatie in de voetballerij te bestrijden. Ja. En daar heb ik een heel mooi team onder me. En landelijk ben ik verantwoordelijk eigenlijk voor alles wat met voetbal te maken heeft. Dus van het Nederlands elftal tot de vrouwen, leeuwinnen, tot zaal, tot eigenlijk amateurs. Alles eigenlijk moet ik zorgen dat we het... racisme. Hey, vond je dit nou een leuke, toffe video? Smash even op die duim en abonneer op mijn YouTube-kanaal. Tot de volgende!